Jeumig. Al voor de derde keer stiet de Bregen in de finale. Meidwaan ons Jong Junior is vanzelfs een beetje verslavend. En dat geldt ook voor het Sjen van haar auditie. Ik heb eigenlijk nog op vakantie. Komt wel goed, ik klus nog wel bij me op de matje. Oké. Van het bushel dat ik krijg, ik ben net Superleuk dien. En ik op de Bregen een soort band die wil zin ha aan een muzikaal avontuur. Ja, sorry, van al dat wetter en al dat varen moest ik eerst heel nodig van pissie. Maar ik ben wel heel benieuwd naar haar gitaarrieding. Dus laten we er even in. De Bregen liet Jim Jerre! Komt-ie! Het noemer van de Bregen heet de Bregen. Dus dat kiet of oer de squallen of oer een Bregen. Of misschien wel oer een Bregen met een jippere boodschap. Tijd voor wat interviews, Willem. Ik zit je naast. Tim. En? Jesse. Hey vriend, kist er nog een leuke mop? Het wordt niet in een envelop. Perfect, jongen. Ik ga vaak magneetvissen. Oh, en wat is die beste catch? Grasmaaier. Een gasmeer. Ja. Wat is er nou zo mooi aan Jim Dwarp? Er kerst heel veel dingen doen in dit dorp. Bijvoorbeeld hier staat een tennisbaan, kun je altijd heen. Ja? Voetballen. De mast super zwemmen. Jachtseizoen? Ja. Ja, jachtseizoen. Oh, doe je een jachtseizoen hier? Ja. En dan moeten de jagers de dieren vinden. Wie wint het vaakst van Jim Dwarp? Ik Moeilijk. denk wel. Ja, ik denk toch wel hij. Ja? Ik heb hier van het best verstapt, laat ik niet de hele dwarf doen. Oh. Vertel hem eens even stiekem. Dan stoor even de heren tegenop. Dat is bij de haven. Bij de haven? Ja. Is het nou jet? Ja, nee. Ja, en als je beginnen met jongen, eerst even via zijn neus inhalen. Reinoud stiert weer eens op een tafel. En dat is een goed teken, want zo kan hij als niet een goed zien letten hoe je stemt bij het jongen. Heel belangrijk na al dat zitten bij de brainstorm en de crew-sessies. Dus, nou eerst flink repeteren om de tekst in het kopje te krijgen en dan letter het papier aan de kant en maar de show aan de slag. Mijn overvoer al je lang, wij gingen weg van je klok. Want is ik altijd wat het was. Hey, boys. Wat heb je maar al op papier staan? We doggen voor het shirt door we shirt van de Bregen. Een decor hebben we al. Een beetje wetten hebben, een beetje kaas. Er komt eigenlijk een plaatsje van de Bregen. Of van de Malkfabriek of de Hollandia-strutten. En ik zeg maar hoe de Bregen in en dan de pols. Dan zit bijvoorbeeld iemand maar de pols bij de sleet of iemand maar een hengel, gewoon een visserman. Nou, wij toch, we gaan in groepjes staan, maar dan in elk groepje een zanger. En dan zo'n acht wat naar voren en op zeus naar achteren. Wij zijn de band van Dwarp, in tien geen klok. Want je wist ik altijd wat het was. Komt-ie? Friesland, ik heb goed, dat kun ik elke lief. Ik dat is nog een beetje Poolskist. Kist je een zin uit het nummer in het Pools vertellen? Ja, dat kan ik wel. Ging niet om. To jest mój kraj, moje szczęście, moja dusza, mój doei. Oké, en welke zin wie dit? Dit is mijn land, mijn hart, mijn ziel, mijn lok. Uit het refrein die... Ja? Game ik doen? Dat weten we nog net. Nee? Maar waarschijnlijk wel. Of tenminste, we gaan wel bewegingen van. Wat voor bewegingen ga je in het dan? Nou, dat weten we nog net. Hier even flossen. Hey, ik heb net als toch gebarentaalkist. Kist er even een peer zin van het Veske? ja. Oh.
Oké. Welke is het was in Wien? En ik zag mij hoe de brug ging. Daar al mijn maat is in de visje bij de veert. Oh. Kist voor mij even een woordje leren? De brug? Ja, hem goed. Zo? Zeg maar dat de brug open gaat en dicht. Iepen en dicht.